Een hele goede middag. Mijn naam is Armin Streekstra. Ik ben van Die van Makelaars. Ik neem jullie mee tijdens de Facebook Live uitzending van het twee-kamerappartement aan de Heiloostraat nummertje 507. We zijn op de 12e etage in de wijk Leienburg en ik ga jullie rondleiden. Het appartement laten zien. En we starten even bij de lift. Er zijn twee nieuwe liften gekomen. Supersnel. En dat betekent dat je heel snel boven bent. En dan komen we op de 12e etage. Nou, het grote voordeel van de 12e etage is dat het appartement gelegen is binnen in het gebouw. Dus je hoeft niet de galerij op om naar je huis te gaan. Zeker met regen en storm is dat wat minder. Maar we kunnen gewoon lekker binnen blijven. Nou, op de vloer ligt een stukloop. Dat is een bescherming van de vloer die eronder ligt. Omdat ze aan het verbouwen zijn bij een ander appartement. We gaan dit appartement bekijken op nummertje 507. We zijn vandaag gestart met de verkoop. En het zijn zeer geliefde appartementen. Omdat ze lekker compact zijn. Betaalbaar. Ook nog eens een keer in een hele leuke wijk. En bij dit appartement fantastisch uitzicht. Woonkamer. Slaapkamer. Keuken. Deur naar het toilet. Deur naar de badkamer. Het is allemaal niet zo heel groot, maar super compact. En dat maakt het zo ontzettend leuk. Het uitzicht is natuurlijk fantastisch vanaf de 12e etage. En ik ga jullie het nog allemaal even iets beter laten zien. We zijn net binnengekomen door deze deur. We hebben een actieve vereniging van eigenaren. De bijdrage is ruim €175 per maand. Echter, dat is wel inclusief stookkosten. Er ligt een mooie houten vloer op de grond. En naast de voordeur hebben we nog een deur richting de meterkast. Een beetje verstopt, maar die zit hier achter. We hebben 8 groepen. Vernieuwd schakelmateriaal. We hebben slimme meters. Althans, een slimme meter. Alleen elektra. We hebben geen gasmeter meer in dit huis. Het huis is gasloos. Ja, en de woonkamer die is prima van formaat. Je kan er alles in kwijt wat je nodig hebt. Dan komen we bij de slaapkamer. Ook die is goed van formaat. Groot genoeg voor een kast. Wat ik nog wel eens zie bij dit soort huizen is dat ze zeg maar ook nog een kledingkast, echt een hoge kast, hier neerzetten. En dan halen ze de achterkant eruit. En dan loop je eigenlijk de inloopkast hierachter loop je binnen. Dus voor je zomer- en winterkleren. Want we hebben nu hier een kledingkast. Nou, voor de gemiddelde man is dat voldoende. Soms hebben vrouwen wel eens behoefte aan meer kleding. En dan zou je een hele grote kast hiervoor kunnen zetten, van beneden tot boven. En dan haal je de achterkant hier aan de rechterkant haal je dan weg. En dan kan je dus je zomer- en je winterkleren kan je wisselen. En dat is echt een goede oplossing om nog meer kastruimte te creëren. Uiteraard zijn er ook mannen met heel veel kleding en behoefte aan kastruimte. Maar in de basis groot genoeg. Dan komen we in een klein halletje met dus inderdaad die deur naar de badkamer. Het toilet. Maar voordat we dat gaan doen, gaan we eerst eens even in de keuken kijken. Prima keuken. De woning is allemaal niet zo gek lang geleden allemaal gerenoveerd. We hebben een kunststofblad. We hebben een inductiekookplaat. Een afzuigkap. En ook vanuit deze zijde fantastisch uitzicht. Over Den Haag. De duinen en in de verte de zee. Het is een beetje heiig, dus het is wat minder goed te zien. Maar volgens mij zie ik zelfs hier vandaan het koerhuis. De keuken is voorzien van een vaatwasser. Die zit hier in de hoek.
En uiteraard ook een koelkast. Met daaronder de vriezer. En gelijk daarnaast plek voor de wasmachine. Nou, het ziet er allemaal keurig netjes uit. Hetzelfde geldt voor de badkamer. Net de wastafel. En een zeer ruime inloopdouche. De woning is gelegen op eigen grond, actieve vereniging van eigenaren. En we gaan vandaag starten met de bezichtigingen. De brochures liggen klaar. Maar ik ben hier niet alleen vandaag, we zijn hier ook aanstaande zaterdag. Dus mocht u naar aanleiding van deze live video de woning in het echt willen bekijken, bel dan even naar kantoor 070-448-3150. Ik herhaal 070-448-3150. En dan gaan we even kijken of we aanstaande zaterdag ook nog plek hebben om u in dit leuke appartement te ontvangen. Zoals ik al zei, het is echt ideaal voor starters. Dus hij is zeer gunstig gelegen. We zitten vlakbij het strand van Kijkduin. We hebben winkelcentrum Leienburg. Dat zit hier beneden. Hier aan de linkerkant heb je het parkeerplaats. Maar ja, je kan het gewoon lopen. En dan zit je in het winkelcentrum met de Albert Heijn, de Jumbo. Beneden lekker groen. Je kan voor de deur parkeren. En met mooi zonnig weer hebben we uitzicht tot de Hoek van Holland. Stadsdeel, kantoor. Maar het is vandaag een beetje heilig. Vlak bij de Escamplaan. Dat betekent dat ook de openbaar vervoer op loopafstand zit. Dus wat dat betreft is het een zeer gunstig gelegen appartement. We gaan vandaag starten met de bezichtigingen. Maar zoals ik al zei, aanstaande zaterdag hebben we ook nog plek om u te ontvangen. Dus bel gerust naar kantoor. Plan een bezichtiging in. Mocht u op zoek zijn naar een woning, misschien een ander soort woning dan deze woning, dan kunt u zich gratis inschrijven op de website van Diva Makelaars. Dat doet u op de website divamakelaars.nl/inschrijven. Mijn naam is Armin Streekstra, ik ben van Diva Makelaars. Bedankt voor het kijken en wie weet, tot ziens.